Welkom allemaal, mijn naam is Anne van der Bijl. We zijn Joet Waasje 28 november en we zitten in de Maartenskerk hier in Kalm. Joet is de kick-off en de perspresentatie van Salomon, de Kalmer Oproer. Dames en heren, de toast is ook een 18e eeuws hapje. Ik zou zeggen, zo. Ik van het Kalmwetske, het Kalmer Oproerbier en dat zal ik no dwang en graag stilte. Hey! Ja. Heerlijk! Welkom Siep. We staan hier in de Maartenskerk in Kalm voor de kick-off van Salomon Levy, de Kalmer Oproer. En toen wist vregen van de rol van Salomon Levy. Wat vies van deze rol die speel je meest? Dat je voor vregen bent. Nou, toen ik vregen, ja, toen hing Fotse iets van, toen ging het woordpikken, het ging behoorlijk tekeer. Ik dacht van, ja, dit is iets moois. Ik hoorde natuurlijk al jaren het verhaal van het Kalmer Oproer, maar om de zijds van te mijzen, mijn stik ervan te mijzen en nou, dat ik daar dan een belangrijke rol in spelen kan, alles wat ik die jaren al dien ha, vind ik dat fantastisch. Burgemeester Bilke, wat vind je van dit spektakel dat in het 20 plak vindt hier in Kalm? Nou, ik ben er ook griezelig wees mee, heel grutsk, want eindelijk gebeurt het mij. Ik koer die geschiedenis wel en zolang ik je burgemeester ben, denk ik, god, de zoenjes wat mij matten. En nu zijn er mensen die erin stappen en het wordt een heel grut, heel nieuwsgierig spektakel. En als legacy van de culturele hoofdstad 2018. Steven Atje, wat is die taak in de Kalmer Oproer? Mijn taak is tweede regisseur wezen. Krijgt ze in een goed orkest, hij een eerste en een tweede viool. En dat jouwt ik aan dat het een grut stik wordt, want we hebben 2 regisseurs nodig. En wat had dat in? Binnen ik figuranten nodig voor deze Kalmer Oproer? Ja, wij zien hier nog heel volle talenten in Kalm en omkrieten om mee te doen aan dit stik. En hoeveel binnen nodig? Nou, we denken toch zeker 150. En het varieert van mensen die het jongen. We zien je een squalenklas, we zien je een hele liedse mooie Siep, die het echt goed praten kan en goed jongen. En heel veel mannen en vrouwen, dus het wordt een heel gezelschap, drumband, fanfare, gymnastiekvereniging, zeezetijmen. Kortom, waar mij ze zich op ja? Ze maken zich op ja bij info@kalmeroproer.nl. Steven, hoe grut? Ja, Anna! Hoe grut denk je dat dit spektakel gaat worden? Nou, dan vraag ik eens wat. Hoe grut wordt dit spektakel? Nou, dit moet iets worden waar de mensen tot on hun dingen aan denken. Echt een oproer. Een echte oproer tot het gaat.